voeten. Hé, wat krijgen we nou? Geef je nou de moed al op. Maar we moeten verder, hoor. Anders komen we er nooit, hè? Het spijt me, meneer Okje. Ik kan niet meer. Oude voeten. Alleen de blaren zijn nog heel, geloof ik. En dat noemt zich nou een kukeltonner. Ach, wat, meneer Okje. U bent toch zeker net zo moe als ik? Dacht eens omdat ik dat niet zag. Oude voeten. We doen de hele dag niks anders dan lopen, lopen, lopen. Ja. En wat schieten we ermee op? Niks. Helemaal niks. Weet je, Fabelonië is nou eenmaal een grote planeet, Nono. En ik ben bang dat het nog wel even kan duren voor we die Fabelonische marskramer gevonden hebben. Tja, als we hem ooit vinden, hè. Maar we moeten hem vinden, meneer Okje. Zeker. We moeten. Hij is de enige die ons helpen kan. Als we hem niet vinden, dan moeten we voor altijd op Fabelonië blijven en dan komen we nooit meer naar de aarde terug. Oh, stel je toch eens voor. Maar dat wil ik niet, hoor. Ik wil terug naar huis, naar Kukeltom. Ja. Kalm nou maar, Nono, hè. Ga nou eens eventjes daar rustig zitten. Je wint je weer veel te veel op. Wacht, weet je wat? Ik zal eens eventjes voor jou een lekker krentenbolletje pakken, hè. Daar knap je van op, Nono. Kijk eens aan. Alsjeblieft, hè. Dat smaakt, hè. Ja, het is maar goed dat ik dat koffertje heb uitgevonden, Nono, hè. Want wat zouden we anders moeten beginnen, hè? Zonder leeftocht hier in het bos. Wat maar dat er eens een eind kwam aan dat bos. Uh-huh. Bah, overal bomen en struiken. Ik word er gewoon zenuwachtig van. Die Nono. Ja, meneer Okje, daar moet u niet om lachen. Straks zitten er nog rovers achter of zoiets. Rovers? Die Nono. Rovers, zegt hij. Maar we zijn hier toch niet op de aarde. En toch heb ik net het gevoel alsof hij niet thuis is. Laten we in ieder geval maar een beetje voorzichtig zijn, meneer Okje. Voorzichtig? Die Nono. Ik ben zeker bang dat er daarover achter die struiken liggen, hè? Ja, dan zijn het zeker struikrovers. Stop, meneer Okje. Je kunt immers nooit weten. Wat ben jij toch een bange baas, Nono. Maar goed, ik zal wel niks meer zeggen, hoor. Weet je wat? Ik neem er nog een krentenbolletje bij. Ja, en weet je, het is tenslotte helemaal niet netjes om te praten met een volle mond, dus ik zeg niks meer. Zie je dat, orchidee? Reizigers. Ja. Eenzame reizigers om te overvallen. Dat is in geen tijd gebeurd. Neem ze binnen. Ik kan mijn ogen haast niet geloven. Zie ik het wel goed? Ja, zeker. Ja. Ik zie het toch ook. Kijk maar, daar zitten ze. Ja. Ze mogen ons niet ontsnappen. Nee. Dat zou het ergste zijn wat een paar eerlijke struikrovers zou kunnen overkomen. Zo is het. Ja. We gaan ze besluiten. Ja. Heb jij het touw? Ja, hier. Oh, ja, mooi. Doe. Maar zachtjes, hè? Ja. Heel zachtjes. Ja. Zo. Ah, dat zit erin, Nono, hè? Nou, en dan gaan we nu maar weer eens opstappen. Vind je niet? Het zal wel moeten, meneer Okje. Welke kant gaan we op? Toch niet daarheen? Ja, maar natuurlijk. Welke kant zouden we anders op moeten? Hè? Oh, ik zie het al. Jij bent natuurlijk nog steeds bang voor die zelfverzonnen struikrovers van jou, hè? Nou, dan zal Okje Tro jou eens even laten zien dat hij niet bang is, hè? Waar zijn die struikrovers, hè? Wacht eens even, dan zal ik ze, hè? Kom maar eens hier. Haha, mannetje. Help! Zie je nou wel, daar heb je het al. En ik heb hem nog wel zo gewaarschuwd. Waarom moet u ook altijd zo eigenwijs zijn? Moet ik u echt komen helpen, meneer Okje? Help! Die Nono. Nee hoor, Okje Tro kan heus wel zijn eigen boontjes doppen. Maar die rovers dan? Die rovers bestaan niet op Fabelonië, geloof me nou, Nono. Hè? En gedraag je nou toch een klein beetje moediger. Hè? Ik kan toch niet achter elke boom en achter elke struik gaan kijken of er niet een van diezelfde zonne struikrovers van jou ligt. Niet waar? En nu gaan we verder. Wat gebeurt er? Laat los! Ik heb onder de knie, neem ze binnen. Ja, laat me los. Voorzichtig hoor, meneer de reiziger. Ik ben een eerlijke struikrover. Oh, dan ga ik weer. Help me toch, meneer Okje. Ze willen me vastbinden. Vastbinden? Het is een schandaal. Maar Nono, doe dan toch wat. Probeer dan toch los te komen. Hoe kan dat nou als ik vastgebonden ben? Oh, meneer Okje, het is allemaal uw schuld. Ik zei toch al dat hier niet pluis was. Vlug, Orchidee. Oh, help me toch. Ja. Ik hou niet langer. Nee. Ja, doe maar. Ja. Zo, het is vast.
Zo, dankjewel. Zo. Zo, Fassie. Ja, zo. Zo. En nou, hé. Dit is een enorme kwaaierakker. Wat heb je idee? Kwaaierakker? Ik zal je wat krijgen, hè? Mannetje, wacht maar. Het is gelukt. Ja. Het is gelukt. We hebben ze. Ja, ja. De buit is ons. Ja. Nou, dat hebben we weer keurig gedaan, neem ze, Bim, als je het mij vraagt. Ja. Ik zou wel kunnen zingen van plezier. Ja. Zo blij ben ik. Ja, nou, ik ook. Ja? Nou, vooruit zeg. Waar wachten we nog op? Ja. Neem ze, Bim. En Orchidee. Slimme rovers alle twee. Kruipen heel zachtjes, sluipen heel zachtjes door het bos. Niemand die hun ziet of hoort, want ze schuifelen zonder een woord. Dwars door de struiken, vlak op hun buiken, over het mos. Voor je het weet, ja, heus. Staan die rovers. Voor je het weet, ja, heus. Staan die rovers voor je neus. Ja, ze zijn bijzonder slim. Orchidee. En neem ze, Bim. Zij gaan het roven. Niet te geloven. Dag en nacht. En ze zijn een rijke buit. Maak ze lekker geen enkel geluid. Laat ze maar komen achter de bomen. Staan wij op wacht voor je te weet, ja heus. Staan die rovers. Voor je te weet, ja heus. Staan die rovers voor je neus.